Het Nederlands scorebalteam onder de jongetje hier had juster in Ljouwert de Wraaldbeker won. Een centrale rol speelde Marloes Vrieswijk van Wolvergier. Nou, een echte SCO-speelster. Recht toe, recht aan. Fantastisch. Leeuwenhard. Die gaat voor alles. En als je die voor een boodschap stuurt, dan doet ze dat. En dat is fantastisch. Dat is echt, ik kan daarvan genieten hoe zij dit soort dingen oppakt. En natuurlijk is ze natuurlijk een hele goede korfbalster. Maar als persoon, als vechter, vind ik het goud. Marloes Vrieswijk is correct 18 hier, maar al een verste weerde in Jong Oranje. En hier een opmerkelijk doelpunt. Maar dit feestje gaat spietig nog net trof. Wordt de verdediger afgefloten? Ja, vond ik niet terecht. Maar ja, als de scheidsrechter daarvoor kiest. Het ben een wereldgoal geweest. Ja, dat is wel mooi om hem te maken. Vlak voor de pauze. Maar... Nederland staat in het skoft tegen België met zo'n 4 voor. En dit is het begin van de tweede helft. Maar op het nij Marloes Vrieswijk met een hele bekeken actie en nu is het wel rekken. Marloes Vrieswijk zet Nederland op een 8-4 voorsprong in België. En dat jou ze net maar uit handen. Uiteindelijk wint Oranje de wereldtitel met 13 Voor Marloes is het al de tweede titel. 1 onder 16, 2 onder 19. En bij alle noordelijke topclubs staat Marloes Vrieswijk boven aan het verlanglistje. Ja, van Nick, LDK, DOS 46. Maar ik heb het naar mijn zin bij SCO en SCO speelt op een mooi niveau. Dus daar heb ik het super naar mijn zin. Zij moeten rustig op zich af laten komen, met de papa en mama gaan plussen en minnen. En dan weet ik zeker dat zij de goede keuze gaat maken. Maar als SCO op het niveau blijft spelen waar ze nu speelt, dan moet ze op termijn daar wel weg.